Voorzichtig glijdt een zeester over de Waddenzeebodem. En hij is niet alleen. De zeesterren zijn iets op het spoor. Ze hebben honger en zijn op jacht. Jawel, zeesterren zijn predatoren. Ze zijn op zoek naar mosselen. Voorzichtig betasten de zeesterren de mosselen. Met zijn zuignappen houdt de zeester de beide helften van de mosselschelp stevig vast. Hij probeert zo de schelp open te trekken. Maar de mossel geeft zich niet zomaar gewonnen. Hij begint moe te worden, omdat hij geen vers water en zuurstof binnenkrijgt. Na een paar uur worstelen geeft de mossel zich over. En dan is het etenstijd voor de zeester. De zeester kan de mossel onmogelijk doorslikken. Hij heeft hier een bijzondere strategie voor. Hij duwt zijn maag door zijn mond naar buiten, zo de schelp in. En daar verteert de zeester de mossel. Eenmaal klaar haalt hij zijn maag er weer uit en gaat de zeester weer verder. Zeesterren kunnen in sommige jaren hele hoge dichtheden bereiken en complete jonge mosselbanken opeten.